Dat is hem. Ja, dat is hem helemaal. Ja, en hier heb ik nog de nodige stukjes die ook weer in het vervolg gebruikt kunnen worden. En de lapjes. Nou, afgelopen zaterdag zou ik naar een quiltbee gaan in Amsterdam-Noord. Dat is een bijeenkomst van allemaal quilters die dan hun werk laten zien of met vragen komen. En dat had ik eigenlijk nog nooit gedaan en dat leek me leuk. En daarbij had ik mijn levenswerk meegenomen. Nou, hier ben ik zaterdag gaan zitten. Eerst met mijn tas naast me. En dat het dan om deze tas gaat. En de trein kwam. En ik... Ja, geef eigenlijk nog antwoord aan iemand en ben naar de trein gelopen. En heb mijn tas dus laten staan. En ik zit in de trein. En ik denk in ene, mijn tas met mijn levenswerk. Het is natuurlijk ook emotionele waarde. De uren die je erin hebt gezeten op elk zeskantje, daar zitten wel 20, 25 steekjes. Je hebt zelfs nog de prullenbakken erop nagezocht, hè? Ja. Ik heb uiteindelijk zelfs daar in die prullenbak gekeken. En in die heb ik zelfs gevoeld om te kijken van zit die daar toch niet in. Maar die was eigenlijk zo goed als leeg. Wat voor gevoel geeft het nu dat u deze kwijt bent? Het is, dit is echt het gevoel van een nachtmerrie. Als ik 's nachts ook wakker word, dan denk ik het is niet waar. Ik kan hem zo weer pakken uit mijn kamer. Ja, dit is eigenlijk de ergste nachtmerrie die een quiltster kan overkomen. En ik zie meer quilts bij u in huis. Ja, dat klopt. Ja, deze is dus voornamelijk ook heel speciaal omdat ik hem helemaal op de hand doe. Je snijdt de lapjes, je zet ze vast om zo'n zeshoekje. En dan zet je ze met kleine steekjes aan elkaar, zo onzichtbaar mogelijk. En in Frankrijk had ik wat gekleurde lapjes gekocht, waar bijvoorbeeld ook deze oranje kleur weer in terugkomt. Ja, om hem dus gewoon weer verder af te maken. En wat wilt u er dan mee gaan doen? Ik wil hem uiteindelijk op mijn bed hebben. Ik zeg altijd, dit is de zon in de Provence. En, misschien ja. Slaapt iemand anders er nu wel onder. Ja, ja. Dan hoop ik dat... diegene de waarde en ervan inziet en er heel blij mee is. En als hij dan niet terugkomt, dan zal ik het loslaten. Ja.